Het thema van Boing 2013 is ruimte en wij vinden het heel belangrijk dat de toeschouwer een bepaalde interactie heeft met het werk en het gecreëerde werk die gemaakt wordt deze week. Ons concept van IMIX gaat over dus de beleving tussen ruimte en muziek. En omdat deze puur persoonlijk is, voor iedereen is dat anders, iedereen heeft zijn eigen gedachten bij geluiden, een eigen gevoel bij een bepaalde sfeer. En we willen dus een interactie creëren tussen een installatie en de toeschouwer zelf. Hierbij gaat de toeschouwer eigenlijk objecten kunnen aanpassen langs een microfoon en een luidspreker, waar je eigenlijk de toon gaat veranderen. We gaan gebruik maken van een sinusgolf. Dit gaan we gebruiken omdat het eigenlijk een onnatuurlijk geluid is, wat helemaal niet in de natuur gemaakt kan worden. En deze gaan we eigenlijk vervormen op een manier dat het natuurlijke kenmerken mee gaat hebben en ook persoonlijke dingen die wij er zelf in steken. Zo kan de toeschouwer dus via bepaalde objecten de golf veranderen, doorbreken, aanpassen. En dit gaat hij op een visuele manier zien, omdat de frequenties geprojecteerd gaan worden op een band. En zo staat er een letterlijke connectie tussen eigenlijk de ruimte en het geluid wat we gaan creëren. De twee ruimtes zijn dus niet zozeer echte ruimtes, het zijn fictieve ruimtes die we gecreëerd hebben in de vorm van sokkels. En zo gaat er een wisselwerking ontstaan tussen het principe van ruimte en het geluid wat er gaat worden.